dan zou ik gewoon een blazer aandoen of zo. Of iets van een blouseje of zo. Met gewoon een simpele broek. Koud. Ja, het is dus best wel koud. Het wordt 12 graden. Wel zin om te shoppen. Ik ook, maar niet hoeveel geld Moed. Goedemorgen en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Ik ben echt mega verkouden, dus dat hoor je denk ik ook wel. Verder voel ik me helemaal goed. Ik ga vandaag lekker shoppen met mijn zus in Zwolle. En ik heb er zo ontzettend veel zin in. Ik heb echt heel lang niet meer echt op locatie geshopt. Ik moet zeggen dat ik de laatste tijd wel gewoon online bestel. Maar ja, echt shoppen in de stad doe ik echt bijna nooit meer. Dus ik heb er helemaal zin in. We gaan dus naar Zwolle, lekker dichtbij. Ik ga jullie gezellig meenemen, want ik ga een pashokje shoplog filmen. Mijn zus en ik gaan gauw naar Afrika om precies te zien als jullie dit zien. Als jullie dit zien, welke dag is het dan? 18 april, dan zit ik, ja 24 april, zit ik in Afrika. Helemaal spannend. Maar goed, daarvoor willen we gewoon een beetje kijken of er nog wat is. In principe hebben we eigenlijk niks meer nodig. Maar we kunnen altijd even kijken. Dus ik ga jullie gezellig meenemen naar de stad, naar Zwolle toe. En ben jij benieuwd wat ik allemaal ga shoppen, wat ik allemaal ga passen? Ik neem jullie gewoon helemaal mee. Ik ga naar de Primark, de Zara, Stradivarius, Cotton Club. Kosters heb je volgens mij, Bershka, alles. Dus ik neem jullie gezellig mee. Veel plezier met kijken. Nou, ik heb net parfum en zo opgedaan. Ik heb nog 2 bonnen. Dit is een online cadeaucode. Dit kun je volgens mij niet in de winkel inleveren, maar oké, ik neem het gewoon mee. En een fashion cadeaubon. Altijd handig, neem ik mee. Ik doe even geen ringen om, even geen zin in. En ja, ik pak nog even een tasje. Zo, ik neem deze mee. Deze is van Shein, die vind ik wel heel leuk. Nou, dit is de outfit op dit moment. Gewoon een zwarte blazer, die is van Naked. Een wit shirt van Armed Angels. En deze broek is ook van Naked. En de schoenen toevallig ook van Naked. Tasje dus van Shein. Oorbellen ook van Shein. We hebben een woonkamer makeovertje gedaan. De lampenkappen en zo worden allemaal nog veranderd. Maar hoe leuk zijn deze kussens trouwens ook. Deze ook. Maar het is echt een hele mooie beige kleur. Ik moet zeggen dat het niet heel goed op beeld overkomt. Maar ik kan ons wel foto's in beeld plakken. Ik heb gisteren hier dan het een en ander met mijn moeder ingericht. Vindt mama altijd leuk als ik haar hierbij help. Kijk, hier hebben we dus nu een plank. Nou, die komt uiteraard niet hier zo op de bank. Maar hier boven de bank. En dan dus met de andere lampenkap. Waarschijnlijk wordt dat ook nog zwart. Want dan... Hé, waar is het tafeltje? Oh, daar heb je hem neergezet. Ja, eventjes. Maar er komt een ander kastje. Ja, want die poten zijn ook heel leuk zwart. Dus dat matcht dan ook met die lampenkappen straks. En die lampen... Ja, hoe noem je dat? Voeten. Maar in ieder geval, daar hebben we dus een plank. Dat komt dan iets hoger. En daarvoor bovenop is het natuurlijk leuk. Want het is nu één groot leeg vlak. Dat er iets boven komt. En daarvoor hebben we Desenio. Yay! Wederom weer een hele leuke samenwerking met Desenio. Echt alles in dit huis qua poses en lijsten zijn van Desenio. Mijn kamer is al helemaal vol met Desenio. Ik heb mijn zus al helemaal overgehaald. En zij heeft nu ook haar hele huis vol met Desenio. Mijn vader heeft zijn huis vol met Desenio. En nou mag mijn moedertje er ook aan geloven. Want wij hebben poses bij Desenio besteld. Maar met deze kortingscode krijg je echt mega veel korting op alle poses en lijsters. Maar niet op gepersonaliseerde poses en canvas. En de kortingscode is geldig van 18 tot en met 20 april. Heb ik dat goed? Ja, dat heb ik goed. Laten we het openmaken. Kijk, het komt dus zo binnen. We hebben deze, echt heel erg mooi. Dit past ook heel mooi bij de beige en de witte achtige kleurtjes hier. Deze... En deze hele grote. Ik vind deze ook echt zo mooi. En de lijsten zijn bamboe. Hele mooie bamboe lijsten. Dus wij gaan het er allemaal even instoppen. Het pakje wordt nog opgehangen. Ik zou hier even een beeld doen als het zo hangt. Maar hoe mooi staat dit bij. Ja, je ziet een beetje de reflectie vanuit het raam. Maar dit staat echt heel erg mooi bij de kleur, ook bij de bank. Echt helemaal blij mee. Mam, wat vind jij ervan? Ik ben helemaal blij mee. Top. Helemaal fantastisch. Eventueel kan hij ook nog daar en dan dus met een andere lampenkap. Dat je hier nog een kaarsstandaardje doet of zo. Vergeet dus niet deze kortingscode Delphi voor echt mega veel korting om te gebruiken. Dus bij Desenio. Desenio heeft echt een tal aan collectie en items. Mega veel poses en lijsten. Ook gewoon zwart of goud.
Van ook verschillende kunstenaars zijn er posters gemaakt. Check even de link in de beschrijving. Ik zal het daar even neerzetten. Ook de kortingscode, dan kun je dat terugzien aan het eind van deze video. En dan gaan we nu snel naar Zwolle toe om te shoppen. Wij zijn in de stad aangekomen en we gaan nu naar de eerste winkel. Geen idee welke. Oh, daar staan we. Laten we daarheen gaan. We zijn bij de Primark en we gaan hier even kijken of er wat tussen zit. Ja, heel leuk. Oké, het is hier heel warm en druk. Maar het eerste waar we zijn is bij de Primark. En ik heb best wel wat spulletjes meegenomen. Ik heb dit korte linnen crop top blouseje. Ik dacht dat was ook wel leuk boven zo'n broek. Ik ga dit allemaal even passen. Hier een bruine linnen blouse. Die past heel mooi met zo'n kort broekje. Die nu valt. Oh nee, dit is de... Zo'n bruin leerbroekje. Vond ik ook heel leuk. Ga ik ook passen. Een bruine blazer. Een licht roze broekje. Ik heb thuis al zo'n licht roze blazer. Dus ik dacht dat is ook leuk. Nog een linnen grote wijde broek. Ik ga het gewoon allemaal even passen. Dus jullie gaan het zien. Heb je al wat aan? Ja. Oh, is niks? Nee. Oh, hij is te kort. Ja. Oh, die bruine. Ik heb dus een bruine blazer aan. Ja, ik vind hem niet zo heel mooi eigenlijk. Is op zich prima. Ook wel een leuk kleurtje, maar ik ben toch wel echt gek op mijn goede blazers van Naked en Zara. En dan vind ik dit gewoon net niet helemaal lekker zitten. Hij zit ook best wel strak. Je ziet ook echt heel erg die... Oh, kijk dan dit. Ja, dat vind ik ook echt niet zo mooi. Nee, deze zit niet zo leuk, maar het had heel leuk kunnen zijn. Deze heb ik in een maatje 36. Oeh. En die had ik in principe wel een maatje groter gekund. En deze is, oh wow, €32 Brit voor die blazer. Ja, hij is best wel duur. Oh, €8 meer en je hebt er van de Zara. Volgende item wat ik ga passen is dit witte blouseje. Ik denk dat dit echt heerlijk is voor als het heel warm is. Ook naar kantoor toe. Dus heb ik in een maatje S. Kost €15. We gaan deze even passen. Ja, dit blouseje zit echt heerlijk. Het is echt zo'n wit linnen stofje. Ik moet zeggen dat het licht echt verschrikkelijk hier is. Maar dit is echt heel erg chill. Ook gewoon met een wijde bruinige broek thuis of zo. Zo'n wijde pantalon. Dit is gewoon heel fijn. Ook naar kantoor als het mega warm is. Mijn zus twijfelt over deze blouse. Maar kijk nou hoe leuk. Jij bent ook best wel bruin. Het is echt zo'n mooi groenig kleurtje. Oké, dan het korte broekje. Ik vind deze ook heel erg mooi. Ik heb een maat 38, normaal heb ik 36. Maar 36 is echt veel te klein. Weet je wat ik wel altijd heb met broekjes, gaat zo snel je kom, maar deze niet. Deze zit wel heel lekker. Ja. Dit is echt verschrikkelijk. Ja, maar je moet even vouwen. Vouw maar. Ja, als je hem vouwt is het beter. Maar nee, hij zit gewoon echt niet lekker. Ik heb hier echt een camel toe in, dat zeg je echt nu tegen. En ik heb dit blouseje, die vind ik heel leuk, maar ik heb ongeluk een L gepakt. Maar dit is echt zo'n heel leuk... linnen beige stofje. Dus deze ga ik wel aandoen. Kijk, zo zit hij dan. In een S. Dus die ga ik wel even nog pakken. Maar broekje absoluut niet. Nou, dan heb ik dit broekje. Dit licht hier is verschrikkelijk. Je ziet... het is zo'n dun stofje. Je ziet elk puntje hier doorheen. Nee, ik vind dit op zich wel leuk. Ik heb ook zo'n blazer in deze kleur. Dus die kun je er dan overheen doen als setje. Maar ik weet niet, ik vind de pasvorm gewoon niet zo mooi of zo bij mij. Welke maat heb jij? Een S. Maar ik vind hem hier een beetje blubberen. Oh, ik vind dat dan niet zo heel erg. Nee, ik ga hem niet doen. Op zich wel leuk, maar... Heb je die witte broek op? Dan is deze linnenbroek. Ik vind hem wel heel erg leuk. Maar hij schijnt echt heel erg door. Gaat hem niet worden. Hij zit wel lekker trouwens. En dit broekje, ja, die komt niet eens over mijn bovenbenen heen. Was ook alleen nog maar een 34. Je moet hem tussen de 36 en 38 hebben, de broeken. Maar ja, hij is op zich wel leuk. Maar hij schijnt te veel door. Je kan het wel bijvoorbeeld boven een bikini doen. Maar daar heb ik gewoon al te veel dingen voor. Dus als je hem boven een bikini doet, is deze heel erg leuk. Maar gewoon dragen, schijnt hij te veel door. Bij de Cotton Club. Het is zo druk, niet normaal. Maar ik heb deze prachtige jurk met goud erin. Een beige broek. Deze jurk, dit is de achterkant. Maar dan heb je zo'n open achterkant. Ook zo mooi. Een lila top en een witte blouse.
Dus ik ga dit even passen. Het is altijd wel heel, heel duur hier. Dus ik mag niet alles van mezelf kopen. Maar ik ben gewoon heel erg benieuwd. Ik ga het snel aandoen, want er is echt een wachtrij. En ik wil niet dat mensen te lang op mij wachten. Het eerste blouse is dus deze. Ik vind hem heel leuk. Kijk. Alleen hij is maar iets te groot. Zie ik. Het licht is echt vreselijk. Hier staat zo'n spotje. Maar ja, ik vind hem wel leuk. Maar voor 50 euro vind ik hem wel echt net iets te groot. Dan heb ik dit blouseje aan. Ik vind dit blouseje echt mega leuk. Hij is 60 euro. Wel heel veel, maar die pofmouw en zo is toch leuk. Ik heb hem nu geknoopt, maar ik kan hem ook los laten hangen. En deze broek, die zit ook echt als gegoten. Je kan het niet zien. Maar die is 60 euro. En ik zocht nog zo'n beige broek. Lengte is denk ik, ja, of net iets te lang. Maar ik denk dat het eigenlijk wel goed is. Ik heb nu echt vreselijke sokken aan. Ik vind dit heel erg leuk. Dan heb ik dit jurkje. Ik vind hem wel heel leuk. Vooral de achterkant, die moet je dan zeg maar knopen. En dan heb je een open rug. Alleen ik vind hem heel bol. Ik denk dat ik hem te bol voor mezelf vind. Maar op zich vind ik hem wel leuk. Maar ik ga hem niet mijn... Deze jurk is echt geweldig. Je ziet er precies niks van hier. Maar dan met een wit stoer riempje. Witte laarsjes eronder met gespen. Heel mooi. Ik ben nu bij een winkel, dus best veel muziek. Maar zo heet de winkel. Ik heb deze gepakt. Een beetje een koper kleurtje. Vind ik een heel leuk jurkje. 5,40. Een witte pantalon. Geen idee of die doorschijnt. Denk het wel. Maar ik zoek nog een witte pantalon. En deze spijkerbroek met witte sterren. Ik vond dat zo leuk. En deze kost... Die heeft ze net even snel gestickerd voor mij. Want mijn maat was op. Maar volgens mij was deze 40 euro. Deze is heel leuk. Maar ik krijg hem echt niet dicht. De pasvorm is echt heel strak. Dus ze haalt even een grote maat op. Mijn zus heeft er 38 aan. En die krijgt zij ook niet dicht. Dus we halen allebei 40 op. Ik heb nooit een broekmaat 40. Geeft ook niks. Maar als het past ben ik helemaal blij. Want ik vind hem wel heel leuk. Ik hoop niet dat hij dan te lang wordt. Maar goed, we gaan het zien. Ik ga het volgende item aan doen. Ik weet niet wat er aan de hand is. Oh, wat erg. Het lijkt wel een legging. Zie je ook heel die string erdoor. Nou, ik heb normaal echt 36, maar deze ga ik niet passen. En ik vind hem ook niet zo mooi. Je zit hier echt super strak. Nee, dit kan echt niet. Die gaat snel weer uit, jammer. Oké, okay, ik heb nu dus een 40 aan, maar die is mij weer echt te groot. Maar ik denk dat... Ja, jij krijgt hem. Ik denk dat mijn zus hem wel heel mooi past. Hij is mij ook te lang. Dus nee, ik ga deze niet doen. Ik heb ook echt heel veel al geshopt. Het is ook mega druk. Ik ben het eigenlijk een beetje zat. Ik ga dit jurkje aantrekken en ik geef deze aan mijn zus. Maar hij is wel echt heel erg leuk, maar niet voor mij. Nou, deze vind ik ook denk ik niet zo leuk. Hij is echt heel erg kort. Op zich, hij staat wel, maar hij is te kort voor mij. Oh. Ja, ik vind hem ook kort. Ja, hè? Maar het is wel een leuk kleurtje. Ik ben helemaal overprikkeld. Wat een drukte. Nou, net bij de kostes. Alles was leuk. Ik moest echt wegrennen, want ik mag echt niks meer. Maar ik zocht nog een witte bij de broek. En bij de Bershka hebben ze die. Voor 26 euro. Dus deze ga ik even passen. Oké, okay, ik hoef al geen witte broek meer. Het staat gewoon niet. Hij past wel. Zit alleen wel heel strak. Ja, je ziet gewoon alles doorschijnen. Op zich, als je thuis een goede onderbroek eronder aan doet, dan kan het wel, maar... Ja, hij past wel, maar... Nee, en uiteraard niet met een wit shirt erboven, maar... Nee, ik ga dit niet doen. Ik voel hem niet. Ik ben het helemaal zat. We zijn nu bij de Zara. Deze is echt heel erg leuk, dit jurkje. Ik mag zelf niks meer. Maar dit jurkje is ook heel leuk. Wacht. Kijk, heel erg leuk zacht roze jurkje. Hier een blazer. Oh, deze vind ik ook weer helemaal het. Maar ik heb zoveel kleren nu. Ik mag gewoon even niks meer kopen. Maar het is wel leuk om even te kijken. Ja, klopt. Heel veel corsettopjes. Heb je die hier niet hangen, Britt? Van die corsettopjes? Oh. Dit is ook een leuk outfitje. Oké, okay, ik heb echt vet veel uiteindelijk eens nog gehaald. Ik zal even snel nog laten zien
wat ik precies nog heb gehaald. Dus we hebben nog een shoplog. Het was super leuk, maar echt mega druk. Ja, we gingen ook op een zaterdag. Is ook niet heel tactisch, maar anders konden we niet. Dus het was echt super druk in de stad. Maar dat maakt niet uit. Ik begin gewoon bij de Primark. Daar heb ik uiteindelijk deze gehaald. Hoe leuk is deze kleur ook? Lila. Zo'n foam travel pillow. Aangezien we naar Afrika gaan, is dit gewoon ideaal voor het vliegtuig. Dus deze, die was 7 euro. Ik heb deze gehaald. Dit was 1,50 euro. En dan heb je zo'n hele set met van die travel bottles. En mijn zus heeft van het shampoo en zo. En dan kunnen we dat even overgieten en hierin doen. Ik slaap altijd in de shirts van Primark. En dan die mega grote. En normaal hou ik die bij de mannenafdeling. Maar nu hadden ze dus ook van die mega grote shirts gewoon bij de vrouwenafdeling. Dus ik heb deze gehad in de maat M. Ik had hem liefst in de XL, maar die was er niet meer. Maar het valt toch wel heel erg groot. Dus ik vind het gewoon heerlijk om in te chillen of in te slapen. Dus deze, die was 9 euro. En die heb ik dus in het zwart. Maar die heb ik ook in het roze. En ik vind dit zo'n leuk kleurtje. Die heb ik wel in een L volgens mij. Ja, en deze is ook 9 euro. Maar dit is dus gewoon puur om voor je te chillen en in te slapen. Ja, misschien kon je het allemaal niet zo goed in het licht en zo zien. Want ja, heel eerlijk. Het licht in de pashokjes, ik weet niet wat het is. Maar het is altijd echt vet lelijk. Maar dit is het blouseje. Het linnen blouseje bij de Primark die ik heb meegenomen. Ik zie een kleine concealer vlek. Want ik heb geen foundation nog. Dus of het is van mijn concealer of bronzer. Of het is van iemand anders geweest. Maar moet maar even de was. Maar dit is het blouseje. Een beetje kropt, niet te lang. Maar ik vond deze echt heel erg mooi wit. En die is dus ook in een maatje S. En die is 15 euro. Ik wilde dit eerst bestellen. Zo. Bij Levi's. Maar toen zag ik deze. En toen dacht ik, oh, deze lijkt er heel erg op. Dus ik heb deze besteld. Wel in een maatje groter dan normaal. Maatje 38. Maar die zit echt heel erg lekker. Dus die. En die kost 15 euro. Ik denk trouwens sowieso dat ik een kleine overgang aan het maken ben van 36 naar 38. Ik weet het niet. Ik snap het niet zo goed. De ene keer pas ik broeken van 36. De andere keer juist weer alleen van 38. Dus ik zit een beetje tussen 36 en 38 in. Maar dit broekje is dus wel een 38. Maar de broek die ik voor nu aan heb is wel een 36. Ik weet het niet. En dan als laatste van de Primark heb ik deze blouse. Dat is die linnen beige blouse. En die wil ik dan eigenlijk gewoon opknopen aan de onderkant. En dan deze een beetje open doen. Dat zag er heel erg leuk uit. Dit is een M en die is 18 euro. En ik vind dit ook een heel mooi linnen stofje. Nou, en ik moet zeggen, de Costus die had ook echt super leuke dingen. Ik zag leuke cowboylaarzen en van die oranje jurkjes. Wat leuk is voor Koningsdag. Ik ben helaas niet in Nederland. Maar je kan natuurlijk ook gewoon oranje dragen in Afrika in dit geval. Maar ik heb het niet gedaan, want het jurkje was 80 euro. En die laarzen waren, heb ik niet naar gekeken. Maar ik dacht, ja, nee, gaan we niet doen. Dus die heb ik geskipt. Maar bij de Cotton Club ben ik wel nog even losgegaan. Ik heb nog best wel wat gepast. Maar uiteindelijk heb ik dus dit blouseje meegenomen. Die hebben jullie ook kunnen zien. Met die pofmouwen en dit borduurstikseltje. Ik vind deze echt heel erg mooi in een maatje S. En die was 50 euro. Dan is deze broek. Deze beige broek zat echt als gegoten. Dus deze heb ik in een waist 27, lengte 28. En deze kost 60 euro. En dan het allerlaatste item dat ik heb gekocht is deze jurk. Die hebben jullie ook kunnen zien van de Cotton Club. Ja, ik vind hem echt heel erg mooi. Misschien viel het een beetje weg in het licht daar in de pashokjes. Maar echt, hij staat echt heel erg leuk. Dus hier ben ik heel blij mee. Er zit ook zo'n goud lurex draadje doorheen. En ik hou van die lange jurken. Ik zag het helemaal voor me met een wit riempje en witte cowboy boots. En deze heb ik in de XS, want er was geen S meer, maar XS past ik prima. En die 70 euro, dus helemaal blij. Nou, ik hoop dat jij deze video leuk vond. Vond je deze video leuk? Doe dan even een duimpje omhoog. Vergeet je niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. En vergeet dus deze kortingscode niet om te gebruiken bij Desenio, want daarmee krijg je echt mega veel korting. Ik zal het nog even in de beschrijving linken, de link en de kortingscode. Dus dan kun je dat in de beschrijving terugvinden. Bedankt voor het kijken en ja, tot de volgende video weer. Doei doei!